carnaval, een van de allergrootste feesten bij ons in Brabant. En ook bij ons in Hoevepeeland. Maar wat weten de kinderen tegenwoordig eigenlijk precies van carnaval? Ik ga het vragen aan onze Hoevense praatjesmakers. En hier zijn onze praatjesmakers van vandaag. Jade, Morris, Doon, Peen, Noah, Robin, Zeg, Lotte, Stan, Lies, Evi, Sien. Wat is carnaval? Ik weet dat. Waar naartoe gaat. Want dat is een. Ik ben een botto. En wat ben jij? Ja, dat is met de carnavalswagens. Ja, en dat zijn peeën. Een feestdag. En daar kan je heel druk bij doen ook. En zo met een trompet. Een feest dat heel gek is. Nou, dan heb je leuke liedjes. En veel plezier. Ja, en dan ook verkleed. En je mag op een ochtend lopen. Er zit ook een peperzes bij. Ik word zelf peperzes en er komen ook nog een nieuwe. Want de andere blijft nog een paar dagen en er is al een nieuwe naag. Aan tekenfilms, aan stripfiguren en slingers en confetti en nee, geen ballonnen. Dat op mijn verjaardag. Oh ja, van Peeland. En een P. Dat is een feestelijk feestje waar allemaal mensen op verkleed komen. Maar niet alleen je klas, maar ook gewoon allemaal met grote mensen. Iedereen, gewoon. Iedereen. En dan draaien ze ook gewoon harde muziek. En dan kun je, dat is in het kampas, en dan kun je allemaal chips en zo halen. Waarom vieren we carnaval? Voor de gekheid. En dan kan je verkleden, want we gaan in de optocht. Doe even mijn bril op. En dan is deze jurk, en dan kan je veranderen als grote kapje. En dan wordt een grote kapje. Omdat het leuk is. Als we het leuk vinden en misschien komen we kinderen uit onze klas tegen. Dat wou ik allemaal zeggen. Maar je zei het niet. Wat doe je dan allemaal? In de optocht lopen. En dan zitten de vaders ook soms te zuipen. Ja, vooral onze papa. Dat is de grote optocht waar dat allemaal mensen die maken dan groepen en dan gaan ze allemaal grote wagens maken. Dat wil ik allemaal vertellen, Jade. Feesten. Spelen. En hij zuipt vooral als hij het liedje hoort van ik moet zuipen. Dat ik Jezus. En dan hangen er ook soms slingers. En dan ziet het heel mooi uit als je feestelijk maakt. Wat hebben Pasen en carnaval met elkaar te maken? Dan kan je paaseieren vinden. Dat allebei alle twee een beetje veel kleurtjes zijn, dezelfde kleurtjes. Het is allebei misschien leuk. Alle feestdagen zijn leuk. Het zijn allebei feesten. Feesten. Eitjes in de maan doen. Geen idee. Daar kan je mee elkaar dansen. Hoe ga je het liefst verkleed? Als een unicorn. Ik ben een wortel en jij bent galon, toch? Als een politie. Als Elsa. En jij? Als Klaasje. Mario. Als babyzes. Ik ga het liefst als een sugarskrul en als een piepo. Berry van de Jacqueline en die fluit en shampoo. Ik heb wel een Jacqueline pak. Als Super Robin. Ik als een soldaat. Waarom? Geen idee, maar ik vind het gewoon leuk. We
Welke mens zie je altijd op podium met carnaval? Een peepjes. Prinses. Prins. Een prins. Boer. Politie. Nacht. Alle mensen. En dan ook de prins. En de? Prinses. Chef soldaat. De prinses heet Maaike. En Boema niet. Nee, dat is voor baby's. DJ. De prins, de prinses, de nar, de politie. Wat nog meer? De pipo. De pipo? Ja? Nee, dat is de nar. Huh? De pipo, dat is een nar. Dat wist ik niet. Sinterklaas. Die politie, ik weet even niet hoe die heet. Met die stekels, met die hoed, zo, kuif, met die hoed, zo, met zo'n kuifje erop. Hoe heet hoeven tijdens carnaval? Dat je moet één nachtje slapen. Peeland. Dat was wel makkelijk, hè. Wat vinden jullie het allerleukste carnavalslied? Hallo allemaal. Ik zie geen fluit. Je soldaat met, hoe heet het ook alweer? Met die... Doen aan de top, doen aan de top. Heel de wereld die zal van ons horen. Doen aan de top. Doen aan de top, we zijn ze trots, een echte beter zijn. Ik zie geen fluit, doen we achteruit. Van achteren gezicht, heel de boel die zit voor hem. Ik zie geen fluit, doen we achteruit. En tegenaan, aan. Alle luttige soldaten gaan vooraan, aan. Vooruit gaan. Tegenaan, aan. Boven die kapelleke, daar hangt een heel mooi belleke. En hoor de tingeling, met Party Piet erin. Solo, solo, solo. Speel liever met mezelf. Solo, solo, solo. Hey Jacqueline, waar is de vaseline? Hey Jacqueline, waar? Hoe zou jij dansen met carnaval? Gewoon heel druk. Gewoon heel druk. En hoe doe je dat dan? Ik doe gewoon een beetje zwingen, midden of niet. Kunnen jullie iets vertellen over de optocht? Het is een heel groot feest en dat allemaal wagens. Er komen allemaal wagens langs en ook met de prinses erboven. En de prins en de nar en de boer en de politie. Ja, en mijn zus, want die is... schoolprinses geworden. Ja, ik vind die wagens zo mooi. Ja. Want een keertje kwam er heel veel schuim uit. En toen zat het helemaal jurk onder. Dat weet ik niet. Eigenlijk kan ik niet in de toekomst kijken en ik weet van vorig jaar ook niet meer. Op met de het zijn wel heel veel carnavalswagens. Ja, en er kunnen wel mensen opzitten en dan kunnen ze langsrijden. Dat is heel gekke. Doe ze maar eens aanwijzen en doe maar eens vertellen wie het zijn en wat ze doen. De politie is altijd bij de prins, bij de prinses, bij de nar en bij de boer. En die mag dan altijd bij de optocht ook nog ook op wagen staan. Is de boer en dit is de nar. Nee, dit is de nar en dit is de boer. Dat zei ik toch? Ja, is dit de boer en dit de nar? Dat is niet. Ja. Dit is de boer, als ik het goed heb, maar ik weet niet zeker. Ik ken ze helemaal niet. Ik ook. Dit is prinses Maaike. Prinses Lotte. Chirona. Maaike. Politie Zwan. Politie Zwan? Ik denk dat dit Chirona is. Nee, dat is ze niet, denk ik ook. Dit is prinses Maxima. Beatrix, bedoel ik. Sorry, ik zit helemaal door. En die is ook nog met de prins getrouwd. En die hebben 3 dochters. Amalia, Alexia en die andere ben ik helemaal vergeten. Ik kan die namen nooit onthouden.
En die mogen dan altijd aan een grote tafel en chic eten. Volgens mij Jeske. En 6. Hoeg. Dit is dan de koelie. Niet uit dan de koelie. We vonden het heel leuk en we hebben super zin in carnaval. Tot carnaval! Tot carnaval!